Goedenavond allemaal en welkom bij de Sound of Eindhoven live vanuit de Evenaar. Mijn naam is Candy Dulfer, ik kom niet uit Eindhoven, maar dat weten jullie wel. Maar ik ben gekozen om vanavond de host te zijn en dat vind ik een enorme eer. Want ook al kom ik uit een grote stad, ik heb heel veel hart en liefde voor Eindhoven. Ik zeg wel eens over mezelf dat ik de zelfbenoemde ambassadeur voor Eindhoven ben. En dat wil ik ook graag blijven, dus ik hoop dat ik het goed doe vanavond. Ik ben heel blij dat jullie er allemaal zijn. Het is echt een bijzondere avond, want vanavond krijgen we de winnaars te horen van de Sound of Eindhoven en de finale. En er zijn 2 categorieën. We hebben de publieksprijs en we hebben de juryprijs. En die zijn allebei even belangrijk. Ik wil iedereen welkom heten vanavond. Deelnemers, aanhangers van de deelnemers, de juryleden die er allemaal zijn. En natuurlijk het publiek thuis. Te gek dat jullie kijken naar deze speciale avond. Georganiseerd door de Sound of Eindhoven. We hebben het hier over de vraag naar een echt anthem van Eindhoven. Het lied waarmee de komende 100 jaar Eindhoven mee gaat aanduiden. En het was overweldigend. Er zijn meer dan 100 inzendingen gekomen. 8000 mensen hebben gekozen voor de publieksprijs. Dus het leeft in Eindhoven. En ik vind dat fantastisch. Eigenlijk hebben we gevraagd in een hele moeilijke tijd. Hebben we Eindhoven en zijn muziekmakers uitgedaagd om creatief te zijn en positieve energie te brengen in een rare periode. En dat is ontzettend goed gelukt. En waarom nou een nummer over Eindhoven? Nou, dat hoef ik jullie misschien niet te vertellen, maar ik weet dat ook. Eindhoven heeft altijd een rijke muziekgeschiedenis gehad, een mooie historie. Nou ja, je hebt hier alles van rockers tot slaapkamerproducers, technoheads, tot carnavalskrakers natuurlijk die hier vandaan komen. Eindhoven heeft het gewoon allemaal. En dan ook even moeten we vermelden al die geweldige muziekinitiatieven die hier vandaan komen. Ik noem het Popeye, Dynamo natuurlijk, Rock City Instituut, de Evenaar, hallo. Muziekgebouw Eindhoven. Ik mag daar af en toe langskomen en ik vind het allemaal geweldig wat jullie hier in deze stad hebben. Naast die 100 inzendingen, laten we even teruggaan naar de wedstrijd. Het is allemaal heel erg leuk, want zoveel inzendingen. En ik wil jullie even meenemen voordat we naar de aftellen en de spannende momenten gaan en het kijken naar alle inzendingen. Wil ik jullie even vertellen hoe dat allemaal ging en wat er allemaal is binnengekomen. En het is zo bijzonder. Meer dan 100 artiesten, mensen, muziekmakers, gewone Eindhovenaren hebben dingen ingezonden. En het was divers, maar er waren ook heel veel overeenkomsten. Zo waren er 7 nummers die heten City of Lights. En ook 7 nummers die heten Eindhoven. Heel mooi. En logisch ook. Er was ook een heel veel terugkomend gevoel van thuiskomen. Dat was echt een thema in heel veel nummers. Hoe mooi. Heel veel Eindhovenaren voelen Eindhoven ook echt als hun familie, als hun stad, als hun home. En dat is heel mooi, want jullie zwerven over de hele wereld uit. We hebben in Amsterdam ook heel veel Eindhovenaren, moet ik zeggen. Allemaal heel leuk hoor. Wat ook een terugkerend, eigenlijk de muze van veel Eindhovenaren, was Arnold. Die kwam in heel veel liedjes terug. Een bijzonder kleurrijk figuur die jullie vaak in het centrum van Eindhoven konden bewonderen met zijn borden Jezus leeft. Nou, Arnold leeft niet meer helaas, maar zijn boodschap leeft dus voort bij heel veel Eindhovenaren. En er waren heel veel inzendingen die hem benoemden, dus dat is ook heel mooi om te zeggen. Dan gaan we zo langzamerhand naar een heel spannend ding toe. Maar ik moet wel even zeggen dat het ook zo bijzonder was dat mensen de opdracht ook zo divers hebben opgepakt. We hebben een eenzame pianist heeft dat ingezonden. Er was ook een 140-koppig tellend studentenorkest. Er heeft een mevrouw een dialoog tussen 2 carillons gesponnen, als ik het goed begrepen heb. Dat gaan we straks heel veel gaan we bekijken natuurlijk op de schermen. Er was een dweilorkest, logisch. Maar het mooiste was dat heel veel dingen nog niet aan jullie bekend zijn gemaakt. Een paar inzendingen zijn al op Rara Radio geweest. Er is wat op Koningsdag laten zien, maar ik denk dat jullie nog heel erg verrast gaan worden door heel veel inzendingen. En dat gaan we zo doen. Het is eigenlijk nu al zover. We gaan de 2 top 5's benoemen. We hebben namelijk de publieksprijs, gekozen door het volk van Eindhoven. Dus eerlijk, dus mooi en terecht. En ik ga die even opnoemen, maar in willekeurige volgorde. Dus het is niet 5 naar 1. Maakt niet uit. Iedereen kan nog de winnaar zijn. En dan begin ik met Boy Bash featuring Gypsy Melody met Homesick. Gewoon gebleven met Eindelijk Thuis. Henk Chow Crow met Het Zonnige Zuiden. Zit in de zaal. Hangmat met Lichtjesroute.
En dan hier, ja, dit heb ik niet helemaal begrepen. Daar staat Mike Weerts met fucking Amsterdam. Het is wel een typfout, denk ik, hè? Nou ja, ik gun het je toch. Fuck en Amsterdam. Oké, we hebben het duidelijk gehoord. Dankjewel, Mike. Dat was de publiekstop 5, dus willekeurig gevolgd worden. Alles kan nog gebeuren. En nu gaan we naar de juryprijs, want die is ook heel belangrijk. We hebben een aantal juryleden in de house. Geweldig dat ze dit op zich hebben genomen. Ze hebben er heel veel werk voor gedaan. En dit is ook een serieuze prijs. Daar ga ik even de top 5 van vermelden. Maar voordat ik het doe, vertel ik nog even dat de publieksprijs, wat kan je daar nou winnen? Nou, ten eerste, dat zal jullie het meest verheugen, €1000. Maar wat nog veel belangrijker is natuurlijk eeuwige roem te midden van alle Eindhovenaren. En je wordt de B-kant van het Eindhoven Anthem vinyl-exemplaar, wat straks iedereen over de hele wereld gaat kopen. Dus dat kunnen de winnaars van de finale van de publieksprijs winnen. Nu gaan we naar de juryprijs en die krijgen nog één dingetje meer. Die mogen de A-kant van de Eindhoven Anthem vinyl worden. Die mogen ook een videoclip maken. Dat is wel heel bijzonder. En ze krijgen ook €1000. Nou, hoe leuk is dat? Die videoclip en vinyl komt allemaal in het najaar. Maar dit is wel heel spannend, lijkt me, voor de deelnemers. Oké, ik maak het veel te spannend. We gaan verder. De jury top 5, willekeurige volgorde. Dries van Elten met O Eindhoven. Kijk. Erik van Dijsseldonk met Eindhoven. Henk Chow Crow met Het Zonnige Zuiden. Dubbel in 2 categorieën genomineerd. Hangmat met Lichtjesroute, ook in 2 categorieën genomineerd. En last but not least, Jasmijn met Doe me daar niet aan, man. Nou, ik heb jullie het allemaal genoemd. Nu is mijn gebabbel over, want er gaat iets bijzonders gebeuren. We gaan nu kijken naar die 10 inzendingen, of eigenlijk die 8 inzendingen moet ik zeggen. En we gaan genieten van al deze te gekke inzendingen die we binnen hebben gekregen. Ik denk dat dit een hele bijzondere avond wordt. Veel plezier thuis, we gaan kijken. Mijn naam is Gypsy. Ik zing graag en ik schrijf poëzie. En sinds kort ben ik ook meer bezig met het schrijven van songteksten. Ik maak muziek onder de naam Boy Beige. Naast dat ik muziek produceer, onze track, onder andere ben ik ook een DJ. Daarnaast ben ik ook een danser, dus ik ben sowieso altijd op de muziek bezig. En we zijn samen, dus zo kwamen we erop om samen een track te maken. We hadden eigenlijk al best wel snel het idee van we willen niet letterlijk Eindhoven benoemen en de plekken daarin en de dingen die we daar allemaal herkennen, maar we willen ons focussen op het gevoel. En toen zijn we uitgekomen op het gevoel heimwee, dat eigenlijk elke Eindhovenaar wel herkent, denk ik, als ze op reis zijn geweest en weer terugkomen naar onze stad. En het gevoel van thuiskomen, hoe dat is hier in Eindhoven. I'm packing light 'cause I'm not planning to
As soon as I arrive, a warm sense of homecoming embraces me. Walking down the streets, I don't see concrete. Here I walk the paths to my future. I find hope in the streetlights, shimmering at nighttime, telling me that tomorrow will be a better day. 'Cause here great thinking shapes opportunity. Here we raise our voice, make noise, and find strength in unity. Nou, ik ben Mike motherfucking Weerts. Ik ben eigenlijk al 10 jaar bezig met, om in de rap scene te komen. En het is eindelijk gelukt. Het is natuurlijk ook echt terecht dat wij in de top 5 staan. Dat we gewonnen hebben, maar dat mogen we nog niet zeggen. Maar nee, daar ga ik wel vanuit. Nee, ik snap eigenlijk ook niet waarom die competitie is opgezet. Dus je had ze allemaal ook gewoon kunnen bellen. Van hey, Mike motherfucking Weerts, luister even. We zoeken gewoon de Sound of Eindhoven, maak er een. Nou, dat had ook gekund. Maar dit is ook leuk. Nee, maar ze hebben allemaal echt hun best gedaan. Maar het is gewoon niet gelukt. Snap je? Dit is het, wat mij betreft. Een groot podium kan je eigenlijk niet hebben, hè? Hey, Sound of Eindhoven. Hallo, koekoek. Eindhoven is mijn bloed. We hebben de chickies en geeks weer, mannen die vier weer in de klap achterover slaan. Onze chickies versieren we niet met woorden, maar met daden die voor mankracht staan. Fucking Amsterdam, ga nog liever naar de maan. Wil de baan, wil de huis, wil de chappies op straat. We hadden never last van als gevecht voor hun bestaan. Wilden weten waar we staan, kijk naar rechts, kijk naar links. Iedereen pakt hier winst, iedereen strijdt vanaf begin. Tot eindje echt het fijnste is dat kleintjes die vergeten als ze groot zijn dat de groente wijten vallen. Dat we hier gewoon niet broos blijven. En je kan boos kijken, maar als je het samen niet doet, zullen we die hoogte nooit bereiken. Fucking Amsterdam, ga nog liever naar de maan. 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 Hoor die mensen zeggen wanneer elke kind staat. Het tief me lekker op, want jij hebt blijkbaar hier geen nut schat. Want als je nut had, dan hadden ingezien dat als jij hier de mensen kent, geef ze jou wat jij verdient. En in het geval van hoe, is dat wellicht een pak slaag. Dus keer je weg, voordat je in je bak krijgt. Ja, ik lach graag, ik pak het leven bij de poes. Maar nu ik te hard op zeg, klinkt dat eigenlijk niet zo stoer. Ja, fucking Amsterdam! Fucking Amsterdam! Mike Weerts, motherfucking Mike Weerts! Ik ben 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 Mike Weerts! Even shout-out naar alle single mommies. DJ Playknop, he is for real. What the fuck, man? Kun je gewoon bellen? Doe niet zo moeilijk, man. Houdoe, hè? We zijn 5 vrienden die het leuk vinden om muziek te maken. Toen deze Sound of Eindhoven voorbij kwam, hebben we gedacht, daar gaan we aan meedoen. Het is raar, want bij ons werkt het net omgekeerd. Het initiatief heeft ons bij elkaar gebracht. Ja. Normaal begin je zelf en kijk je rond, maar nu dachten we, hey, dit is leuk. Mooie aanleiding. En ja, het is de aanleiding geweest om voor ons om bij elkaar te gaan zitten met een instrument. Wij komen allemaal echt uit een andere scene. De carnavals scene, de jazz, meer de rock, pop, modern. Ik kom uit het cabaret, dus we hebben geen gemeenschappelijke muzikale achtergrond. Maar we hebben elkaar gewoon gevonden in dit nummer. Het nummer is voornamelijk ook ontstaan op het moment dat we bij elkaar kwamen. En, er was een basis gezet. Daarna komen de muzikanten bij. En dan zie je dat het nummer zich ontstaat en er wordt steeds een stukje waarde toegevoegd. En ik denk dat dat juist ook te danken is aan de verschillende achtergronden van de muzikanten. Als er iemand over de Sound van Eindhoven kan vertellen, dan is het de stad zelf. We hebben een tekst gemaakt waarbij we de stad hebben gevraagd om te vertellen wat er al die jaren gebeurd is.
Tot uiteindelijk het verhaal waar, ja, de stad waar die nu staat, in het volle licht. Ik liep laatst in mijn eindje en vroeg haar hoe is het met jou? Maar heb jij gedaan zoal? Vertel me dat is gauw. Wil ik wel vertellen, zei mijn stad en keek me aan. Maar ga maar even zitten, want snel zal dat niet gaan. Het was donker lang geleden, met 5 dorpjes ben ik gesticht. Er gingen steeds meer lemkes aan, zo werd ik stad van licht. In Eindhoven houden we elkaar heel stevig vast. Je kan hier jezelf zijn, net als iedereen. Je bent welkom hier in Eindhoven, dus kom eens even zitten, schuif maar aan, dan vatten we erin. De oorlog die was vreselijk, een groot bombardement. De littekens die zien er nog, ik vrees dat er nooit went. Daarna volgde een crisis en de scheiding van mijn schat. Want Philips die verliet me voor een andere stad. Ik kreeg op naar anderen, wilde net zo zijn als zij. Wie ik zelf was, geen idee, ik was op zoek naar mij. In Eindhoven houden we elkaar heel stevig vast. Je kan hier jezelf zijn, net als iedereen. Je bent welkom hier in Eindhoven, dus kom eens even zitten, schuif maar aan, dan vatten we erin. En toen kwam plots het inzicht, en was daar mijn moment. Het was Arnold die me toeriep, je bent goed, zoals gewend. Door al die tegenslagen ben ik gegooid als stad. Mijn achterstand werd voorsprong, er gebeurt hier altijd wat. De slimste en de gekste, ik mag zijn zoals ik ben. Het is hier echt fantastisch, ik hou van Eindhoven. Want in Eindhoven daar houden we elkaar heel stevig vast. Je kan hier jezelf zijn, net als iedereen. Je bent welkom hier in Eindhoven, dus kom eens even zitten, schuif maar aan, dan vatten we erin. Eindhoven, dat ben ik, hier ben ik geboren, vriendelijk en warm, ik laat graag van me horen. Want in Eindhoven daar houden we elkaar heel stevig vast. Je kan hier jezelf zijn, net als iedereen. Je bent welkom hier in Eindhoven, dus kom eens even zitten, schuif maar aan, dan vatten we erin. Ik ben Paul, a.k.a. Hangmat. Dit is Pim en dit is Joost. En ja, we hebben eigenlijk, dit is ons eerste liedje wat we samen hebben gemaakt. Ja, we houden heel erg van stijlen combineren met hiphop. Ik zei eigenlijk al de hele tijd tegen Pim dat we echt een nummer over Eindhoven moesten gaan schrijven. Toen wisten we ook al dat we het Lichtjesroute gingen noemen. Ja, toen kwam dit voorbij. Toen zei ik van ja, let's go. Nou gaan we ervoor. Ja, we hebben er gewoon zoveel plezier in. Ik denk dat zeker in deze donkere periode is het echt voor mij een lichtpuntje geweest. Ja. Dus wij zijn hier opgegroeid in straten. Dus voor ons betekent Eindhoven ja, de jeugd, alles daarna, ook het volwassen leven. Ja. Voor ons betekent eigenlijk alles. Ja.
Wij zijn Hangmat en dit is Lichtjesroute. Let's go! Ben een jongen van de stad en de G is misschien zacht, maar de mening die is hard en we gaan keihard. Denk terug als kind toen ik nog de tijd had, of toen ik net de puber was, toen ik kinderrijk was. Opgestopt in de kleimer van de Dongereem, waar ik jonge tieners zag tongen voor het eerst. De stad waar ik heb geleerd, alles heb geprobeerd wat God verboden heeft. En dan nog wat meer, wat maakt eindje, kom ik neem je mee. Terrasjes op de markt, Evaluaten of PSV. Samen slimmer, samen sterker, samen werken, samen verder. Samen merken wij dat we anders zijn dan de rest in dit land. Samen trekken we het touw, we zijn de zonder gemouw. Vele handen maken licht, werk als een katrol. Ben je wel echt Eindhoven als je nooit bent geblest door Arnold? Volg de lichtjes. Zat is klein tot aan de smurfje. Volg de lichtjes. Catharina tot het bruggetje. Volg de lichtjes tot aan het eind van de Latijn. Volg de lichtjes. Van de buiten tot de binnenring. Volg de lichtjes. Carnaval tot aan de huldiging. Volg de lichtjes van het begin tot aan het eind. Als de nacht valt en ik half dronken vanuit Stratum naar huis toe strompel. Na een paar borrels, volg de lichtjes zodat ik niet in slaap dommel. Volg de lichtjes omdat ik niet meer aanrommel. Ik mijn feelings niet meer wegfrommel en ik flink aan de weg trommel. Zodat ik nooit meer wegdommel en de dommel nooit meer intommel. Volg de lichtjes. Gas is klein tot aan de smurfen. Volg de lichtjes. Catharina tot het bruggetje. Volg de lichtjes tot aan het eind van de Latijn. Yeah! Volg de lichtjes. Van de buiten tot de binnenring. Volg de lichtjes. Carnaval tot aan de huldiging. Volg de lichtjes van het begin tot aan het eind. Yeah! Ik volg de lichtjes tot aan het eind van mijn Latijn. Ik volg de lichtjes. Ik volg de lichtjes. Ik volg de lichtjes van het begin tot aan het eind. Dankjewel! Muziek raakt bij mij een snaar als het vanuit het hart komt. Het gaat erover dat je visionair bent en weet waar je naartoe wil. Je hebt zeggingskracht nodig in muziek. Dat is een van de belangrijkste dingen. In een stad als Eindhoven kunnen en mogen hele mooie nieuwe dingen ontstaan. Dat eerlijke, dat past heel erg bij Eindhoven, denk ik. Zorg dat je gewoon plezier in hebt in wat je aan het doen bent. Volgens mij is er ook geen goed of fout in. Want iedereen beleeft deze stad op een eigen manier. We zijn Hangcheck Grauw en we maken eigenlijk voornamelijk hiphop. En wij zijn ontstaan doordat ik graag een rapalbum wou maken, maar ik kende niet zoveel rappers. Dus toen heb ik gewoon tegen al mijn vrienden gezegd van kom een weekend in ons studentenhuis hangen. En dan gaan we gewoon muziek maken. En zo is het eigenlijk ontstaan. Tijdens het opnemen van het eerste album, we waren gewoon over heel veel dingen aan het rappen in de wijk. En vooral de Hang Chow, dat is een Chinees restaurant bij ons in de wijk, die kwam heel veel naar voren. Toen zaten we op een gegeven moment een beetje met de Hang Chow Crew, maar uiteindelijk hebben we er Hang Chow Grauw van gemaakt. En zo is die naam eigenlijk ontstaan. Dus we hebben onszelf vernoemd naar een Chinees restaurant. De mensen uit Stratum die zullen het waarschijnlijk wel kennen. Ik denk qua beat en gewoon qua opzet
komt denk ik de gezelligheid die in de stad hangt heel erg naar voren. Tenminste, dat is hoe ik het zelf zie. En ik denk dat wij allemaal in onze eigen verses beschreven hebben de dingen die wij mooi vinden aan de stad en die ons aantrekken. Altijd zonnig in Zuid-Nederland, van Den Bosch tot aan Eindhoven. Holland doet zo hip, zo interessant. Beter kom naar Eindhoven. Eindhoven, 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 Eindhoven. In het zonnige zuiden ben ik op mijn best. In het zonnige zuiden ver weg van de stress. De stad met 3 golven, de vibe is relaxed. Dat is simply the best. Hey. Stratums, Eindgeradesplein. Doe mij een bafke, drink geen wijn. Chefke en de kapitein in een bloemetjesgordijn. Meters bier in de santé en zing chansons van PSV. ZTO Maassen everyday in trainingspak in een café. Meters bier in de santé en zing chansons van PSV. ZTO Maassen everyday in Brabant ben je nooit alleen. Altijd zonnig in Zuid-Nederland, van Den Bosch tot aan Eindhoven. Holland doet zo hip, zo interessant. Beter kom naar Eindhoven. Eindhoven, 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 Eindhoven. In de South wil niet ruilen voor geen goud. Ga naar HT voor mijn kruiden. Voel me net als Van der Kuilen. Voel me oud. Johan Cruijff die laat me koud. Kan er niet lang even schuilen. Man, ik hou van der Kuilen. Wat een stad, ik kan wel huilen. Dat kan wel huilen. Hey, laat me de blik niet vervuilen. Nee, want iedereen wil naar Noord-Holland. Maar ik blijf liever in het zuiden. Ja. Kom bij de Amon dure rol. Shout-out Fitje, files mij niet op. Die AWM heeft door de alcohol. Lucie Niels maakt er weer een wereldgoal. Altijd zonnig in Zuid-Nederland, van Den Bosch tot aan Eindhoven. Holland doet zo hip, zo interessant. Beter kom naar Eindhoven. Zing hem mee. Wow. Eindhoven, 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 Eindhoven. Trek een baf kopen, laat je horen. Ja. Yes. Ik ben Erik van Dijsseldonk. Ik ben gitarist, zanger, liedjeschrijver. Ik heb geprobeerd om het perspectief van de gemiddelde Eindhovenaar een beetje te vangen. Van wat hij voor zijn stad voelt. Ik denk dat de gemiddelde Eindhovenaar wel trots is op zijn stad. Maar stiekem ook wel weet dat het niet de mooiste stad van Nederland is om te zien. Maar ik denk dat er een heel soort warm Brabants gevoel in de gemiddelde Eindhovenaar zit. Eindhoven is voor mij een heel belangrijk deel van mijn leven. Ik heb lang in Eindhoven gewoond. En het liedje over Eindhoven heb ik eigenlijk geschreven vlak voordat ik vertrok. Dus ja, dat was eigenlijk een soort afscheidslied aan Eindhoven voor mij. De straalt van het licht, daar zeggen ze dan. Maar Philips is overal. En ze zeggen dat het zo gemoedelijk is, vooral met carnaval.
maar de nevelwon is al jaren dicht. Wie had hij ooit bedacht? En dan wou ik gevochten met messen en al op het strandmuseum vannacht. Eindhoven, ik ben niet de schoonste, misschien wel de lelijkste stad van het land. Eindhoven, nooit niks te doen, maar toch is er altijd wat aan de hand. Ondergescheept en achtergesteld, daar zijn ze hier nogal snel. Want in de Randstad worden de lakkens uitgedeeld. En dan weet jij het wel. Aan de overkant van een groot riool zijn wij toch te min. En gevoel toe eigen, een beetje een boer, dus je houdt toe eigen in. Eindhoven, ik ben niet de schoonste, misschien wel de lelijkste stad van het land. Eindhoven, wat er gisteren gebeurde, daar zetten ze mij geplaatst in de krant. Zondagmiddag in Eindhoven en nergens niks te doen. En PSV had wel gelijk gespeeld, maar ze worden toch kampioen. En in de Wilhelmien speelt een keigoed bandje, het is geen blues vandaag. En we vatten nog één Amsterdam, dus mij weer werken daar. In Eindhoven, echt niet de schoonste, misschien wel de lelijkste stad van het land. Maar Eindhoven, wat er ook mag gebeuren, ik blijf voor altijd aan jouw kant. Ik ben Jasmijn en ik maak elektronische indie-pop. Ik wilde eigenlijk helemaal niet meedoen met deze wedstrijd, maar ik zag het eigenlijk soort van als een inspiratie, omdat er ineens weer een hele Eindhovense scene op staat om iets in te sturen. Door corona is iedereen ook muzikaal wat lokaler misschien gaan kijken al. En daardoor ben ik ook geïnspireerd door Eefje de Visser en Vrouwtje. En dat vind ik van die super vette artiesten die in principe ook wereldwijd zouden kunnen gaan. Eindhoven heeft echt die hele scene, die hele muziekscene. Omdat het ook de eerste scene is die ik denk ik heb ontdekt. Maar daar voel ik me thuis.
Ja, ik schrijf me in bij Trudeau. Ben geen kraakpiraat, 59 bruto, daarmee haal ik het niet. De broodzaak dicht, kleine bergbrand geen licht. Straten failliet en McDonald's staat kiet. Eindje, hou het even lokaal, man. Hier in de Eindhovense taal dan. Zoeken naar een baan, maar ze nemen me niet aan. Doe me dan niet aan, man. Ik wil nog niet gaan, heb geen huis en nog geen baan. Laat me even staan dan. Want ik moet weg, dus dat ik het toch even zeg. Maar daar koop ik niks van. Doe me dan niet aan, doe me dan niet aan, doe me dan niet aan, man. Shows klaar. Misschien is het triest dat de kunstenaars, kluizenaars wat in ons buiten leeft. Artiest verstikt, pizza bakker plaatst delict. Domino's floreert waar de local het begeeft. Eindje, het klein wil. Hou het even lokaal, man. Eindje, zijn jou. Hier in de Eindhovense taal dan. Zoeken naar een baan, maar ze nemen me niet aan. Doe me daar niet aan, man. Ik wil nog niet gaan, heb geen huis en nog geen baan. Laat me even staan dan. Want ik moet weg, dus dat ik het toch even zeg. Maar daar koop ik niks van. Doe me daar niet aan, doe me daar niet aan, man. Nog geen baan, laat me even staan dan. Zoeken naar een baan, maar ze nemen me niet aan. Doe me daar niet aan, man. Ik wil nog niet gaan, heb geen huis en nog geen baan. Laat me even staan dan. Ik ben Dries van Helten en naast mij zitten twee heren Niels en Pim van de band. Wij spelen ook in een andere formatie, die is Engelstalig. Maar wij spelen ook, zoals jullie nu gaan horen, in een Nederlandse formatie. Het is echt een smeltkroes van heel veel elementen en stijlen. Maar over het algemeen, als ik iets zou moeten noemen, is het blues, rock, funk en een beetje soul-based. Maar allemaal onder een soort van semi-pop kader. Ik denk ook dat het lyrisch gezien dat veel Eindhovenaren zich erin kunnen herkennen. En dat de tekst, die redelijk melancholisch is, dat mensen dat naar hun eigen ervaringswereld kunnen omdraaien. En dat het daarom werkt. En omdat je het gewoon met z'n allen mee kan zingen in een potentieel stadion natuurlijk. Dat is ook belangrijk. Jaren onderweg hier. Ik ken het doen van mensen ding. En toch weer samen op de weg hier. Dankzij jou behoud ik zin. Maar waar ben jij me heen? Ik heb door jou zo weinig last. Van die lastige gedachten. Ja, ik voel me soms alleen, maar je geeft het ritje pracht. Ik wil door jou niet langer wachten. Oh, Eindhoven. Sta bij jou in en we zien straat heel snel. Oh, Eindhoven. Geen idee waar we langs komen gaan. Elke keer dat ik mijn huis uitga, dan weet
weet dat jij daar weer staat. Mijn gedachten moet weer lachen aan de bak, ik veracht niet meer. Ik kijk weer om me heen. Je kijkt me aan, je lacht me toe, je stelde me voor en reed me toen een rondje door je heen. Maar waar ben jij me heen? Ik heb door jou zo weinig last van die lastige gedachten. Ja, ik voel me soms alleen, maar je geeft een ritje wacht. Ik wil door jou niet langer wachten. Oh, en toen we sta bij jou in en we zien straat na straat. Oh, en toen we geen idee waar we langs komen gaan. Oh, en toen we maar elke keer dat ik mijn huis uitga. Oh, en toen we dan weet ik dat jij daar weer staat. Soms zijn er hobbels op de weg, geen brandstof of weer pech. Eerst dit, dan het einde. Ik heb mijn excuses alweer bij, maar op dat moment zeg jij: het is nog maar een lijntje. Stap bij jou in en we zien straat na straat. Geen idee waar we langs komen gaan. Maar elke keer dat ik mijn huis uitga, dan weet ik dat jij daar weer staat. Oh, en toen we stap bij jou in en we zien straat na straat. Geen idee waar we langs komen gaan. Maar elke keer dat ik mijn huis uitga, dan weet ik dat jij daar weer staat. Nou, wat een energie, wat een inzendingen. Ik vind het echt ongelooflijk. Het mag duidelijk zijn dat de laatste mijn favoriet was, maar dat maakt helemaal niet uit. Prachtige saxofoon. Maar wat een talent in Eindhoven en wat een verschillende inzendingen. En wat te gek dat dit hier gebeurt vanavond. Ik zit hier met 2 juryleden, 2 hele belangrijke mensen. Want voordat we naar de uitreiking gaan en alle benoemingen, wil ik toch even met deze 2 mensen praten. Jullie hebben ze al de hele avond zien zitten. Ze zijn een heel belangrijk onderdeel van deze avond. We hebben hier aan mijn kant voor de kijkers rechts Jos Feijen, de big boss hier van de Effenaar. Dus let op waar je je glaasjes neerzet, houd netjes. En aan mijn rechterzijde voor de kijkers links een vrouw die ik al heel veel jaren bewonder, Anneke van Giersbergen. En zij had overal ter wereld kunnen wonen, denk ik, met wat jij allemaal gedaan hebt. Maar je kiest voor Eindhoven. Je bent nu een echte Eindhovenares.
En je geniet ervan, volgens mij. Ik vind het ontzettend leuk dat ik jullie hier heb. Jos, jij gaat straks jij gaat de publieksprijs uitkiezen. Uitdelen, ik moet het goed zeggen. En Jos gaat de juryprijs weggeven. We gaan eerst nog even met jullie praten erover, want ik vind het zo bijzonder. Jullie hebben met 8 juryleden allemaal aan tafel gezeten, al die inzendingen bekeken, want het waren er meer dan 100 volgens mij. Ja. Hoe was dat? Wat vind jij van de kwaliteit van de inzendingen? Zeg even, hoe vond je de inzendingen? Het was geweldig om te doen, laat ik dat zo zeggen. En de inzendingen, ja, het ging van links naar rechts. En alle stijlen door elkaar. We hadden ook een jury met heel diverse achtergronden. Dus het was heerlijk met al die mensen te werken en om naar al die nummers te luisteren en daarover met elkaar te discussiëren. Maar ik heb er ook wel eens van gedacht van, oh jee, hoe gaan we dit ooit tot een winnaar brengen? Want dat is zo divers. Het viel wel mee, hè? Het viel wel mee, want we zaten vaak aan de Zoom natuurlijk met elkaar. En dan omdat ze zo verschillend zijn van achtergrond, ook de juryleden, dachten we van, nou, dit worden mega discussies. Maar we kwamen best wel vaak snel uit, omdat de inzendingen zo goed waren. De top, I don't know, 20 of zo, die was echt heel goed. Dus, ja, kwaliteit komt bovendrijven en originaliteit, dat denk ik dat eruit kwam. En jullie hebben dat samen met in totaal 8 juryleden gedaan. Jullie zitten dan te discussiëren. Hoe vonden jullie überhaupt? Had je gedacht dat er zoveel mensen zouden inschrijven? Meer dan 100? Nee, in de voorbereiding had ik zelf zoiets van, nou weet je, als we er dadelijk 30 hebben, dan ben ik wel heel tevreden. Dus dat er dan in één keer meer dan 100 zijn, dat is fenomenaal. Ja, en jouw muzikantenhart, waar ging dat het meest van kloppen? Wat vond jij het leukste dat de mensen gedaan hadden? Nou, ik luister natuurlijk heel erg naar zang en tekst en zo, omdat dat ook een beetje mijn achtergrond is. Maar ik heb ook vaak mijn ogen dicht gedaan en gevoeld van, raakt het me, raakt de tekst mij, raakt de melodie mij? En daar zaten toch ook wel veel mensen die troubadour-achtige liedjes schreven die mij echt wel raakten ook. Ja, en nu is er zijn 2 prijzen. Ik weet persoonlijk niet wat mooier is. Een prijs door je vakbroeders, mensen die fantastisch zijn in wat ze doen en die jou gaan vertellen dat jij de beste bent ervan. Maar de andere is natuurlijk de publieksprijs. En wat is er mooier door je mede-Eindhovenaren verkozen te worden als dé artiest van het jaar met het Eindhoven Anthem. Ik weet dus niet wat beter is. Ik denk dat allebei geweldig is. Ik ga nog 1 keer vertellen, de publieksprijs, daar gaan we mee beginnen. Dat gaat Anneke dus zo direct uitreiken. Ik zal even naar voren lopen, want we gaan zo de mensen naar voren halen die gewonnen hebben. En het wordt spannender en spannender. Ik zie ook aan jullie gezichten en zwetende voorhoofden dat jullie het nu willen weten. Jullie kunnen niet meer wachten. Ik ook niet. Ik weet het namelijk niet. Zij weten wie de winnaar is, ten eerste van de publieksprijs en straks van de juryprijs. Ik weet het nog niet. Ik ben even zenuwachtig als jullie. Ik vond jullie allemaal geweldig. Ik hoop ook thuis dat jullie genoten hebben van al deze inzendingen. We gaan zo kijken. Nog 1 keer, de publieksprijs krijgt dus €1000. In een professionele studio ga je je nummer opnemen. En het wordt de B-side van het Anthem van Eindhoven. Nou, ik weet niet wat leuker is. Ik denk dat het allemaal een hele mooie prijs is. De juryprijs, de winnaar daarvan, die krijgt dan ook nog een videoclip die hij mag maken. En die staat op de A-kant van die speciale vinyl die straks de hele wereld overgaat. Ik kan niet wachten. Ik denk, zijn jullie er een beetje klaar voor? En thuis ook. Oké. Nou ja, dan hoor je nu eigenlijk tromgeroffel horen, maar dat moet je maar in je hoofd even bedenken. Ja, dat is goed. Dijengeroffel, heel goed. Hou dat vol. Namelijk de winnaar, we gaan ervoor, de winnaar van de publieksprijs, de Sound of Eindhoven 2021, die is... Dat is wel heel spannend hoor. Hamad met Liefdesroute. Heel mooi. Verbroedering. Wauw. Nou. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Ja, dank. Ja, fucking sick. Wat gaat er door je heen? Wat gaat er door je heen? Ja. Ja. Ja, eigenlijk had ik natuurlijk iets bedacht. Maar ja, nou sta ik hier. Ik wil sowieso eventjes onverwachts SO doen naar iedereen hier in de zaal. Dat allereerst. Maar ik heb fucking genoten van iedereen's nummertje. Ik heb ook lekker met mijn hoofd zitten meegaan. En ja, sowieso tof voor de scene. Ja, deze mannen hier even. Ik heb die tekst geschreven, maar dit is al mijn gitarist, Mr. Magic Fingers. En dit is Mr. Magic Fingers in de studio. En dan sowieso mijn pa ook, want je hebt al die Spanjaarden laten stemmen. Thanks.
top. Oh, bedankt voor alle stemmen, sowieso. En ja, echt fucking vet, jongens. Ja, en ook gewoon voor het hele initiatief. Ja, echt genoten. Thanks, man. Gefeliciteerd. En ik moet er echt nog even bij zeggen dat er 8000 Eindhovenaren gestemd hebben. Dus allemaal weet ik niet, maar ik denk het wel. Nee. Maar dat is toch bijzonder dat zoveel mensen gestemd hebben. Ik wens jullie ontzettend veel succes en plezier met deze prijs. Ik wil nog iets zeggen trouwens. Okay. Er komt binnenkort meer aan, want ik ben net begonnen en er komt meer aan. Binnenkort dat is een belofte. gaan we even meer uitbrengen. Dus let op. Daar houden we je aan. Nou, dankjewel Anneke. Jij mag even gaan zitten. Jullie mogen tussen je lotgenoten lekker weer gaan zitten en genieten van het succes. En loop rechtop door Eindhoven vanavond. Gefeliciteerd, Hangmat. Nou ja, wat bijzonder. Iedereen gaat weer zitten en gezellig. En nu? Vinden jullie het nog spannend of niet? Of hebben jullie al een gedoodverfde winnaar? Nee, dat weten jullie helemaal niet. Ik weet het ook niet. Ik vind het heel spannend. We gaan nu door naar de juryprijs. En zoals ik al zei, Eindhovenaren hebben gestemd. Dat is het belangrijkste wat er is. Maar deze Eindhovenaren, deze 8 juryleden, die zijn niet de minste. En die hebben echt wekenlang zich gebogen over alle inzendingen. Jos, de big boss hier van Evenaar, die gaat deze prachtige jurytrofee uitreiken. Ja, en we gaan nu bekendmaken aan wie. Maar ik wilde jou nog wel even vragen, voordat we doen, ik maak het weer even spannend. En jullie ook, wat hebben jullie zelf nou meegenomen aan dit hele proces? Nou, voor mij het persoonlijk dat het fantastisch is om naar al die muziek natuurlijk te luisteren en te zien wat er allemaal gebeurt. Maar ook om met professionals als Anneke en de rest van de jury te kunnen werken en te kunnen discussiëren over van wat vinden we nou mooi en waarom is dat belangrijk. En ik denk dat voor mij het meest waardevolle was in dit hele traject. Ja? Ja, ook. En ik vind het heel erg leuk om te horen wat er leeft in de stad. En al die verschillende stijlen muziek, al die genres waar je normaal niet mee in aanraking komt. Dat kwam nu allemaal voorbij. Dat vond ik heel erg tof. Ja, het mag duidelijk zijn dat de Eindhovenaren echt van Eindhoven houden. Dat kunnen we van mijn stad niet altijd zeggen. Maar dat is helemaal naar voren gekomen en dat is supermooi. En daar feliciteer ik jullie allemaal mee, ook thuis. Wat een gevoel. In een moeilijke tijd komt een stad zo mooi bovendrijven. Hoe te gek is dat? Nou ja, en nu ga ik het niet spannender maken. Het moet nu gaan gebeuren. Zijn jullie er klaar voor? De juryprijs 2021. De Sound of Eindhoven. De winnaar van de finale. Nogmaals, die gaat dus in een professionele studio de A-kant van het Eindhoven Anthem maken. En een videoclip en €1000. Dat is dan het minst belangrijke, maar kunnen muzikanten best wel gebruiken in deze tijd. We gaan ervoor. Ben jij er klaar voor, Jos? Yes, helemaal. Jij ook? Jullie ook? Oké. Daar gaan we. Tromgeroffel of dijgeroffel, als dat nog 1 keer kan. Yes. Ik wil anti-kraak, schrijf me in. Gefeliciteerd! Jasmijn met Doe me daar niet aan, man. Hele mooie inzending. Samen. Gefeliciteerd. Fantastisch. Welkom. Dankjewel. Hey, van harte gefeliciteerd. Fantastisch. Ik vind dat je echt een prachtig nummer hebt gemaakt. Wat ook heel mooi de actualiteit geeft van waar artiesten eigenlijk de afgelopen periode mee geworsteld hebben. Op een hele mooie Eindhovense manier. En als ik er persoonlijk iets bij mag zeggen, hoop ik dat je toch een beetje doorgaat met Nederlandse teksten. Ik vond het fantastisch. Ja, ik wil doorgaan. Dankjewel. Ja. ik wil doorgaan met in ieder geval wel een paar meer Nederlandse nummers schrijven met Eindhovenaren aankomende maanden. Dus DM'en. Yo. En wat verder nog, wat vind je ervan zo? Beetje? Daar had ik echt niet verwacht. Maar super bedankt. En ik vond het ook echt een super vette wedstrijd. Het heeft me heel erg geïnspireerd. En ik heb super veel nieuwe artiesten leren kennen uit Eindhoven. Gewoon door jullie te luisteren. En het was fucking vet. En dankjewel. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Ja, man. Jasmijn. Wil je nog iemand bedanken? Want dat mag nog, hoor. Ja, bedankt Joris Pennings. Hij heeft de mix gemaakt en het baslijntje gemaakt. Dat was een super vette avond. Dankjewel. Helemaal goed, te gek. Gefeliciteerd. Ja.
Je mag weer gaan zitten. En daarmee komen we helaas aan het eind van deze avond. Hij was fantastisch, hij was zinderend. We hebben gezien waar Eindhoven groot in is. Dat is houden van zijn eigen stad en dat creatief tot uiting brengen. Hoe mooi is dat? Ik wens jullie allemaal een fantastische tijd. Een weg naar het licht, hopelijk, in de lichtstad. Ja, volg de lichtjes, precies. En ik wil jullie thuis bedanken dat jullie mee hebben gekeken en allemaal hebben gestemd. Geweldig. Nogmaals de jury, Jos en Anneke, en de Effenaar en iedereen die dit mogelijk heeft gemaakt. The Sound of Eindhoven. Zegt het voort. Dank jullie wel. Zoeken naar een baan, maar ze nemen me